even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Oké, komen we naar Bas. Faka, Fafi. Ja man, lekker man, lekker. Ja man, lekker. Nu zit ik hier weer een trui. Ingrid Bouters, nummer 51. Ja. Dus eigenlijk je support mevrouw Ingrid. In dat. Ja man. We de alle data veld. We mobiliseren zwaar, motiveren dit maar. En zijn data veld dat nu naar eigen campagne. Dus alles maar mag go de eigen sting. Dus we dit veld en dan we mobiliseren nummer 51. Er zijn verschillende kandidaten, maar ik promote 51. Mooi. Voer ons maar het tak van mevrouw Ingrid Eidoussari of zo, omdat als UNO ex-president Fusranan Kodede. Van u is je atori dat? Nou, vanzelf, loco, mi essentieel. Kijk, if je weet de helft no demoro. Alle de jaren sang mevrouw Ingrid Bouters bij Waka. Abe Waka CM Masra. Alla sei, al de jaren. En nou, dat san de taki, je Masra no dena you sei. Je Masra no dena you sei. Dat if je vier wang, je vier taki, a Masra fino dena you sei. Toch? Amang gwego rostu. Amang wamasan du tumsi furu tumsi. Minaf taking des masan sabi. Mensen die het inzien toch sabi taki amang die si du tumsi furu. Ga kondre. Fu amang ki zo'n behandeling. Taki we meka mai long isabi toch amang kong amang no bema wakka beweeg minder a gemeenschap. Toch? Maar ja, sabi taki amang gweba we moeten door a ideologie van Mange Godoro. En nu de mevrouw Bouters snap ik want jaja uma fu kan chare waka. En me begi alle den Bouters nanga des maar zij ondersteunen aan mevrouw. Taki ko goving mevrouw Ingrid Bouters ko ondersteuning ko ging grani tak usnap den baka. Want usap in de afgelopen maanden samen maken mee. Weet je, dus laten we ervoor gaan. Kijkers, hoe Arki sa komen we in de bas etaki. Hoe Arki komen we in de bas, net tak wansan zomaar. Isabit ook, maar kook a grani. Want ze heeft veel gedaan. Vooral na de scorotching. Toch? Overal, ze is een mevrouw die echt beweegt. En daarom ik me lopte was mij bewegen, ik alles zie. En wanneer ze ergens aankomt, dan zie je direct van hoe ze uitstraalt. Dat je ziet dat hij straalt zo liefde. Zo liefde, hij straalt uit. Omdat ze heeft het geleerd van de man. Een man straalt zo liefde uit. Alles zie. Omdat misref toe bij wakadanga keel. Toch? Mi be de privé vakel ook toe toch? Privé we go do sani we amai ko amatak set dat ik gimme set so gimme. Dus mi sap vakels dong. Bent u tevreden met de kiezerslijst van DNA-kandidaten? Is tevreden lang aan man? Kiezerslijst dus mi ben wel tevreden. Het is overeind. Het intern is al gebeurd. Dus nu de naar extern we go nu de. Dus wist je wat taki van taki dit tevreden, toch? We moeten gewoon ervoor gaan. En de interne dingen zijn al gebeurd in huis van de NDP. Dus nu gaan we ons focussen op de verkiezingen en dat wij gezamenlijk moeten winnen. We moeten winnen. De NDP moet winnen. Met de komst van ook oil en gas en alle de schuld op Israël, bent u wel zeker dat NDP ons dus kan helpen en eruit halen? NDP moet een goede bestuur gaan vormen.
Een goede bestuur moeten ze gaan vormen. Omdat in een wandisi ze krijgen weer een kans om in de machtscentrum te komen. Maar de manamporing. Alsjeblieft, de manamporing. Want er zijn op het veld zijn er boze mensen van ik ga niet meer stemmen. Je hebt mensen die, als ik elke dag over straat ben, dan hoor ik van mensen van nee, ik ga niet meer stemmen, het blijft hetzelfde. Nee, ga maar stemmen. Ga stemmen. Maakt niet uit. Ze geven deze kiezers een naam. Ja, Zwevende kiezers. Als ja ik- zwevende En dan vouwen kies demandis. Vouwen takanga demandis voor man go stem baka. We moeten tot ze praten. We moeten kunnen een wantra-campagne voor go huis aan huis of huis aan huis of gewoon via social media of wat. Maar we moeten ze gaan motiveren van laten ze gaan stemmen. Want het is 1 keer maar per 5 jaar. Is dat beter? Het is 1 keer. Maakt niet uit. Maar kom stemmen. Dat is dat ding. Is dat een hoe de bam. Is dat beter? Lek van de mij tak van de mofina wan. Mine kardes ma mofina wan er. Mine kardes ma mofina wan. Mine kardes mensen in de lift. Is dat beter? Mine kardes ma mensen in de lift. Mensen voelen het. Ze voelen het elke dag wanneer je naar de winkel gaat. Je voelt het in je zak, boy. Ey. Dus ik weet niet toch, boy, met je Suriname, boy. Want man moest kon in Suriname toch. Dat sawan kon zitten kondre. We moeten niet met een corrupt dinges bezig zijn, jongen. Dan gaat dit soort aan dat, jongen. Middel op dit aan dat, is dat beter corrupt toesie. Daarom omhoop dat apartheid sakong. Ze moeten ophouden. Ze moeten ophouden. We moeten dat achterwege laten. Toch? Want hoe confus zit akondre. Want die mensen zitten in nood. Als je naar de wegen kijkt. Als je, ik ben hier in Resort Meerzorg. Als je naar de Sadio-dam kijkt. Als je naar de Christendam kijkt. Als je naar de Goton-Royong weg kijkt. Santos-weg. De gebieden Zorgvliet. Gebieden Tamarejo. Zandwegen. Van alleen konono de. Ik ga je eerlijk zeggen. Broja, hier wag je via fasie. Hier wag je fasie. Dus wanneer ze in de machtscentrum komen, hoe kom je lukken den passie? Hoe kom je rokken gisranang, werkelijk gisranang? Want Suriname, nou een sweet kondre. En hoe nom gweliba kondre disi. Hoe kom je bouwen kondre op? Maakt niet uit wie zo zie je de. Maar unus na sranamang. Unu na sranamang. We tang fetigi sranang. Maar if je hebt want to onrust saaiers, dat in libgi masragado. Dus eigenlijk na unu aba toekomst na anu de. Ja, we hebben toekomst. We go winnaar verkiezen die NDP. Go winnaar verkiezen die. We mobiliseren zwaar. We zijn elke dag zwaar op het veld. Maar de dag is 25 mei, dan kunnen we zien suma lassi en suma winnie. En if je taki je lassi, dan moet je het gewoon, je teke gewoon tak je lassi. If je lassi, dat betekent dan bye bye, swai. Dat teke in je ati tak je lassi. Nogo tak aye go do fromusani nanga de so sandati of konanga ala soort hoe moet ik het zeggen? Chuchas nanga de soort sandati. If you sap taki lassi, nee man, taki lassi, dat go doe je huiswerk morobong. Dat na hier sani, go doe je huiswerk morobong in afkomende 5 jaar weer. Maar Mika Tegi, NDP is goed op weg. NDP, toch meer tegen de man de alassi, landelijk de mee bewegen. Landelijk, iedereen. Ze bewegen verschillende resorten. Je ziet ook de man die Aladita op het veld. Maar we gaan ervoor. NDP, de best. Wat Charewaka. Is dat niet dus daarom. Maar de lobby NDP'ers de. Hey, hoe take me in lobby er? Dan zo komen we de baas. Itaki, was zeker kodre chiso, is dat niet ook. Maar positief hoor. We gaan een beetje babbelen, is dat niet ook. Want het is maar best zoekomen. Dus ik dacht, hey, hoe is hij? Kom away in de baas.
Maar komen wij naar Bas de. Mi dat man, Lisa Veld Puro. De Roko Alade Tapaveld. En we lukken, zij goko nangas sang fout, isabi toch. Vades mij reageer. Weet je, dus we werken hard. Ja, we werken zeker hard en we lukken zo op 25 mei. Ja, 25 mei, wie kan tegen Taki, 25 mei moet dansen. Ja, moet dansen. Met tegen. Moet dansen met tegen. Asan ook goboen. Mensen geven jullie NDP een kans en dat was zie dat in de 5 jaar zij kon, we komen door Abu Roko. Ook die NDP een kans, dat ik kan tegen doen. Mensen van heel ver, van de familie, de Panka, met big up, go naar Hollanda, Zuidoost, familie Panka, German Panka, take me in lobby, aladdin lobby brad af me dat in Hollanda passie. De fans me biggie dat pa Hollanda, is dat weet ook. De familie van de komen wij de baas. We take me in lobby, maar peace love Suriname, mi de jazo, maar mo chare waka men. Mooi tori, komen wij naar Bas. Grand tangi tak, iteka occasie tak aan Cultuur TV. En ik wens u ook heel veel succes en de partij ook. Ja, en, we gaan ervoor. De partij is ready. Ze zijn op alle flanken goed. Maar ze moeten nog veel bewegen. Tot de mensen praten. Takanga desma, weet je toch. En, we gaan ervoor. We gaan er echt voor. En NDP doen ook. De man heeft toekomst doen ook. Weet je. Dus we zijn klaar met intern. Dus nog naar extern we gaan doen. Dus we gaan ervoor. We gaan er echt voor. Dus daarmee big up alle dingen. Brad af me dat in blauwgrond. De Japanese brad af me. De Japanese brad af. Alles zei. Van geheel Suriname. De Unistani brad af me. U take me in lobby. Alle de Unistani brada. Wist u de na tracé. Maar uno mag kiestrobi voor politiek ede. Als aan na politiek we play. Mi dit zei. Toch me promote. Iedereen mag zijn. Alles maar mag go pe awani. Toch? Maar mi de jaso voor promote. Mevrouw Ingrid Bouterse. Dus dan respect mijn mening. Dat na jamide. En ook contrangen na inzi. 51 ook contrangen. Dat met bar mevrouw Ansadi ook toe auditie naar het district. Mevrouw Ansadi is een kandidaat nummer 5. Maar teki big up ook toe mevrouw Ansadi. Zo lobby. Alle dingen kandidaten ja zo ook toe in komen wijnen. U take me in lobby. Maar peace love. Komen wijnen eerst. Geheel Suriname. U take me in lobby, maar me represent komen wijnen. En we chare waka. Ja man, alle de 6 resorten. U take me in lobby. Alle de fans voor komen wijnen baas. Zo lobby. Zo lobby, komen wijnen baas. Kijkers binnen en buitenland van Cultuur TV. U hoort het, dat is komen wijnen baas. En 25 mei zullen we dus zien. En dan zullen we ook zien wie met Komen wij naar Baas zal dansen. Ja. Een fijne dag verder, kijkers. En ik dank je voor het kijken. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06
311-647-03/06-870-98312. Attention! Mr. Pebble Banger. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Die Frenti route doorpakken. 11 mei moederdag die alle mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkidemos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga different route famiri. Different route famiri. Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa autorities e Gomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno.